Bij Holwert worden het tientallen bunders poortierappels verbouwd. De boppengroen is zoen en vruchtbaar. Maar wat gebeurt er dieper onder de klaai? Dat wordt zo'n duwt met een zogenaamde aquapin uitzocht. Dit is de aquapin. En wat er meet is hier onder ons zit een sensor die meet de groenwetterstand. Dus hoe heeg het wetter in een perceel zit. En dit is het waarom heel belangrijk. Die meten het zoutgehalte in de groen en in het wetter. En hierboven zit nog boomvocht. Hartstikke belangrijk voor de boeren. Ja, hier zit eigenlijk de intelligentie en die stuurt eigenlijk alle data naar een centraal platform. Van de morgen waart ze aan het pijlbuis in de groenzet bij een van de halve boeren die het meedogen onder het project Boeren meten water. De boeren binnen tieren benijd naar de meetresultaten. De vraag van het grote onbekende, wat komt er op u af, wat is er? En daarom denk ik dat het heel belangrijk is dat we nou eerst eens met nulmeting beginnen. Dat we eerst eens zien, hoe is het nou? En van daaruit kunnen we de vragen nog beter formuleren van hoe wordt het dan misschien haast worden? Hoe maken we daarop inspelen? De stichting Holwert on Zee had het initiatief genomen om het zoutgehalte van de groen te meten. De stichting is van plan om Holwert on de Waadzee te krijgen door de dik te stekken en zoutwater tat te lidden. Dat kan grote gevolgen hebben voor de verzilting en dus de vruchtbaarheid van de landbouwgroen. Uiteindelijk maar wij als boeren gewoon weten wat er dan gebeurt. En we willen absoluut net dat dit prachtige mooie poortierappelgebied, wat altijd de goed vertjenen had, dat we dat bedjaren zoen, maar iets wat iets zoals tjenet. Dus Omdat het dan te soort wordt? zodat het zou wijzen, dan denk ik net dat we hier maar beginnen moeten.